hartstikke kloorlucht. En dan komen die allemaal met zo'n groepjes van 10, 12 stuks. Morgen moet je weggaan, want het is oorlog. En we mochten nog over die brug op eigen risico. Ik denk van een 200 meter, daar jongens de brug te luiden. Maar daar was het ook tamelijk onveilig, want dan kon je direct niet meer door. Daar was alles versperd. Ja. Wem ziet wat waar is en wat weer niet waar is? Dat toch te gek was, die Duitsers die 's nachts die stoken de huizen in brand. Ja, dat denk ik ja. Je wordt er goed begroet, die Engelsen.